Goedendag, u kijkt naar de weersverwachting van Weerplaatsen.nl. Op de satellietfoto zien we veel wolkenvelden boven de Noordzee en nog weinig boven Nederland, maar dat was vanochtend om 6 uur. Die wolken die trekken vanochtend vanuit het noordwesten verder over het land. De dag begint in het zuiden en oosten zonnig, maar op steeds meer plaatsen komen er dus wolken, al denk ik dat het zuiden nog vrij zonnig blijft. Vanmiddag lost een deel van de wolking weer op, heeft de zon de overhand, maar in het noordwesten en noorden blijven de wolken overheersen. Het is overal droog, het wordt 10 graden op de Wadden en 13 of 14 graden in het zuiden. Vanavond is het een graad of 8 en bij een matige zuidelijke wind blijft het overal droog en zijn er brede opklaringen. Morgen hebben we opnieuw prima weer. Er trekken wolkenvelden over het land, maar de zon schijnt ook van tijd tot tijd en net als vandaag krijgt het zuiden de meeste zonneschijn. Op de Wadden kan later op de dag misschien zelfs een spatje motregen vallen. 10 graden opnieuw op de Wadden, maar 15 graden in het zuiden. Zaterdag wordt het 12 tot 14 graden en als het meezit met de zuidelijke wind kan het zelfs 15 of 16 graden worden. Zondag 14 tot 18 graden en als het dan meezit lokaal 20 graden in Limburg. Op beide dagen flink wat zonneschijn. Ik ben Michiel Severin van weerplassen.nl.